arti man, luku man, arti vrouw, luku vrouw. Anyunsu fu sarana seipsa, deni foroisi i gadri i achtertuin, wisi ni café serf, wis pdf mama sernang. Sobu sabrom tijari, me bodoi dat me bodul. Dus dat we verstaan dat me baro die noord go met zuid, oost go met west, we kari fi aribani sturu, koluku en arti de prespartori. En misdaan mi one time baro ja bararot. Ja, mas Gambo, fos mi bigi ma bar aladens ma ordina trasi, aladens sernamang de tana trasi. We bedoel Nederland, Duitsland, Amerika. Overal peretang, we baden odi en we accidenten voor. Arde bani, lek sama sargambo takik ba. Bangi sturu fuko arkide prespar news. Ano sama sargambo? Aso, we libi in one tempo crisis para da rot arti malu kumana nasa sabay yo kormo dus de verstang taki inoma do not ine do sondro masargado. Dat dan zo. Sondro ino bejeng ino takang e wan temma te mi de seker dat te op motata. Je moest beji. Je beji to. Je moest. So we unfa programma disi do taki wani mek na nasa sabay yo kormo suma no man kontot een keer we travas no de asa koande dan we begin aan een stichtelijk lied dat ko archi. Ik hef mijn ogen op naar de bergen. Van waar zal mijn hulp komen? Mijn hulp is van de Heere, die hemel en aarde gemaakt heeft. Dank u wel voor het voorrecht van gebed, o Abba Vader. Dank u wel dat u degene bent die ons hebt leren bidden. Dank u wel voor uw belofte dat wanneer wij bidden, u ons zult horen en ons zult verhoren. Dank u wel voor het voorrecht om te kunnen leven en dank u wel voor uw grote liefde jegens ons, bewezen in Christus Jezus. Dank u wel dat wij vergiffenis mogen smeken voor onze ongerechtigheden als burgers van het land Suriname, als leiders van het land Suriname, als leden en leiders van de kerk, als individuen en gezinnen smeken wij, o Heer, vergiffenis van onze zonden en onze ongerechtigheden. Want groot is uw trouw, o Heer. Naar wie zouden wij kunnen gaan in tijden van angst, crisis, ziekte en dood? Bij u alleen, onze wonderbare raadsman. Gij die ziekte en dood hebt overwonnen. Wilt u dit land Suriname genezen, herstellen en bevrijden in Jezus' naam? Ter wille van uw grote barmhartigheid, welke gij bekendgemaakt hebt aan Mozes uw dienstknecht, de Heere groot van goedertierenheid, en die de ongerechtigheden vergeeft van uw volk. Zie, o Heer, hoe velen eenzaam en bedroefd zijn. Hoe velen gebukt gaan onder financiële crisis. Hoe velen depressief zijn geraakt. Hoe velen een dierbare hebben verloren. Zie, o Heer, en hoor ons gebed. Wees hen dicht nabij. Sterk hen. Troost hen. Bescherm hen. En wilt u voorzien in alles wat zij van nodig hebben. Zie, o Heer, hoeveel gezinnen ontwricht zijn. Grote God, is er iets onmogelijk voor u? U bent bij machten om deze families te herenigen. Zie, o Heer, hoe zwaar de jeugd het te voortduren heeft. Schenk hen uw heilige geest om voor u te kunnen leven in een duistere wereld. Zie, o Heer, uw gemeente die dorst naar uw wederkomst. Sterk ons in deze strijd. Zo, dat doe je rasini, dan wasane gebeurt ook, brada. Zeep sabaya. Want minoman verstaan, nanga isabi dus lukuno. De man abuansane taki, de beste stuurlui staan aan wal. Je verstaan Ja, toch? ja. Dus teune chari toch, ine fira temere fa wil, of a rat, ine firing. Nee. Isabi toch? A drukken no de, inaf laptop, inaf luku. Nee. Dat je legt uit hoe een losot sani. Ja. Fam go, anga fanom go. Isaba lectere otowans mas deze, adjesa en de nieuw. Maar dat is mij leg uit dan. Mevrouw Vreedsam toch? Dat zei leg uit. Over convertori die sanga dati, ala Ja. soort sani.
Want aan missie DC, bij want die motie in. Ja, no? Gewoon zo. Fusang. Dus als actie een vraag, Ja. een vraag stel een vraag, dan missie nog eens antwoord het, dan missie want die motie in. Maar dat is wat motie. Bijvoorbeeld, mezelf nog sabi. Maar ik begreep, Sami begreep, want die man moest in dat een minister voor Volksgezondheid. volksgezondheid, Ja. nee, doen we ook op boom, dan Ja. gaan we also. Am gwa also. Ai. Maar wakti. Jere ja. Ja. Misvreedzam artje wan pistor ja. 10 jaar lang is don luku. Isabi toch, itisa ting. Voor stel orde op zaken. Dus 10 jaar terug. Hebben die naar parlement. Juist. Okay, dus dat team legt me uit. Okay. Ja toch. 10 jaar lang. 10 jaar lang. Geen kek, Niks aan leggen uit. noti. Maar van scherp nou dan. Dat eigenlijk nu was scherp. Dus dat afvisie dat met donzribi. Moteji zijn de meka kon scherp. Dadelijk. Ai. Isabi. 10 jaar. Walo wetsproduct meki. Ja, ja. Pe buwang anga no buwang. Isabi toch. Akurde anoba trobe fa ben fa no boom. Oh ja. Abe stem voor. Oh, Isabi. dus hebben de mevrouw voor. Ja, alek desani fu. Staatsolie. Staatsolie. De jaaknekker. Ja, ja. Na dat hebben de. Oké. Je verstaan. 10 jaar lang. I hoor je anu tapwa minister die vernietig konder, die vernietig ma masser na tidena de masera hoefi van de lijn. Ja, 10 jaar lang. I stem voor pura man uit anu voor wet. Ja, ja. Isabi toch, want aman dat pleeg wel onwettelijke handeling. Tidena de amatore go voor akurutu Dat amandai. pade. Dat pade. Ja? Dat pade man dit. Aman lowe toch. Maar nou ook actievriesam toch. Kan Maar nu was scherp toch. Ja, dat kan, dat is een paar man Dat de. kan goed gaan man gewoon. Dat gaat tegen man komt toch. Ja toch. Dat we sitaki. Is scherp. In a 10 jaar, Ja. i doe aan Die doen ons aan, juist. Je verstaan. 10 jaar lang, Dai. i ondersteund door de bank. Nanga desastreus, dus dat want een vernietigend beleid. Ja, een pakkettenbeleid. Ja, ja. Anga economie voor misitje keba, nanga Abdul. Isabi, meneer 117. Ja. Je verstaan. Dat je begrijpt dat je dan ino levert nog een kritiek. Ik ben voornomen. Zo voor ja kan ik er. Je verstaan. Maar nou iemand doet nou meer op je. Ja. Dan nou, die a democratie hanteert in alle geuren Ja, en ja. kleuren. Dat is Jerry. Dat gaan we. Dus, zij leg me uit. Dus nu a democratie komt. Ja. Dat is de man sabe het doen sribi. Ja. Ja, de man sribi, de man bij de voorman, zo voor. Meer die want hoor. Archie boom. Is op de work als chef toch? Ja, Iedereen heeft zwakke momenten. Ja. In de nacht. ja, ja. Dat begrijp ik al. Daar komen dan deze tadis. Nee. Maar je allemaal 2 euro. Dus ik kan go Het is dan rustig. rustig, Nee, relax. nee. Alleen dat ik kan overbruggen aan die. Want je workt toch? Ja, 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 ja. Zo. Dan eng, misvreedzaam, Ja. bij op verplicht slapen. Oh, Ja. Am schrijven tijdens de na-vergadering. 13 jaar. In de 10 jaar, want je mag tak next die Oh, a president van Kondre. Die nog bij het parlement nog er. nog een bij. Zo. Je verstaan. Want dat democratie, de nou, dus Ja. de Jerry. En dat Jerry, de pleeg obstructie. Je trots stietje going fietsuil. Alle soort san je doet. Voor gens a beleid. Want Ja, je ja. ziet dat a beleid. Hoe de bezige klauter weg. Motto. Uit dat Ja, ja. krater die de creëert. En dan staat er bromen beren. Want dan gaan we naar pakkettenbeleid. Baka. Nanga san if misichi kaba nanga in man. Ja, ja. Dat kan gewoon go. Dus dan met Lucas Sans Masargambo. Dus de Lucas den smadis toch. De, hier no, Masargambo, te je sani. A president funu no. Ja. Santoki. Ja. Chan, Santoki. Ja. Ama leg ons aan uit in het parlement en met de helemaal inzangen man. Dat je Lucas misvreedzaam toch? Nou, waarom den toch? Ja. Dus, a herbeleid dat die jaar dat bij Don Sribi. Ja. Dat zei taki toch? Nou, En eigenlijk. met de Serbi. Ze had verplicht slapen. Oké, verplicht slapen. Is absoluut. Right. Dit is maar Senegal go down toch. Maar Serbi net hier. Nee, maar Serbi. De kuisi aitap Nee, want dit is mijn controleur dem sitaki is Ja, ja. Ja. Maar hier is een wat tegen. Dus, Chan, president, leg uit. Ja. Dat je des madisi, eigenlijk als don 10 jaar, ik zei dat je Queense uit ook. No, ta op hem of. Ai. Eigenlijk, wansanam tak nomo. Tegen a volk. Sorry. Sorry.
Met beetje Met pardon. beetje pardon. Want al die tijd, we bij Quincy me ai tapu. Ja. Like zei tak. We waren verplicht slapen. Juist. Ja. Want if je tak mo trasani, dan fire want ine be doe mee, ine be doe niks. No, No, je was niet bij Je en was- nou ineens ik weet je. dat die toch. Ja, je verstaan. Mhm. Dus dat je begrijpt dat je misvreedzaam. Dat we met je luku toe en aardje Ja. van een minister voor Financiën Ja. is zitten in Libië. Dat die. Dat Want- kan ik gewoon voorbeeld. Ja, want vragen besteld toch? Ja. Maar die antwoord heb ik. Zo, dat kan ik want dat doe je. No ben kon daar bij dat buitenland. Ja, ja. Daar is de plane zijn mail komt. Dus dat Die die. zie dat alle soort sani. Maar het is de life. Ja, hij legt uit. Je snapt het toch? Ja. En no trappen in terre. Nee. Want als je trappen in terre, dan moet je die manier verversen. niet. Dat is dat die. Je verstaat. Maar dat is maar een arkie. Ja. Voorzitter, dan heeft u geachte lidpermisser zich afgevraagd hoe de onderhandelingen met de Oppenheimer-bondholders lopen, omdat die vastgelopen zijn. Althans woorden van gelijke strekking. De onderhandelingen zijn nooit vastgelopen, voorzitter. Wij zijn nog bezig met de onderhandelingen, maar wij voeren dat op een strategische manier. En staat u mij toe om niet onze kaarten hier open te leggen, omdat dat onze zaak geen goed zal doen. En ik ga ervan uit dat u met z'n allen, geen één uitgezonderd, het maximale resultaat voor Suriname eruit wil halen. Daar zijn we mee bezig, voorzitter. En wanneer het moment daar rijp is om u de resultaten concreet te presenteren, dan ga ik ook hier staan om dat ook aan u te presenteren. Maar de onderhandelingen zijn nog gaande, voorzitter. Maar voorzitter, het gaat niet alleen om de Oppenheimer-bondholders, want we concentreren ons alleen op de Oppenheimer-bondholders. Maar er zijn nog veel meer schuldeisers dan slechts de Oppenheimer-bondholders die Suriname een bedrag van 675 miljoen geleend hebben. Denkt u maar aan de banken lokaal. Denkt u aan de aannemers. Mijn collega van OW heeft het al geantameerd. Denkt u aan de bilaterale leningen die genomen zijn. Denkt u aan de multilaterale. Wat de multilaterale betreft is het zo dat wij de aflossingen moeten plegen. En ik kan u vertellen, voorzitter, dat wij 0 cent achterstand hebben als het gaat om de aflossingen aan de multilaterale. Wij zijn in gesprek met de bilaterale om de leningen te herstructureren. En u weet dat we praten met India, met China, met Frankrijk, met Italië en alle landen die daar bij betrokken zijn. Wij zijn in gesprek om die schulden te herstructureren. Maar voorzitter, even belangrijk zijn de binnenlandse schulden, de schulden aan onze banken. En wij zijn bijna zover, voorzitter, dat wij de overeenkomsten, de herstructureringsovereenkomsten met de banken gaan tekenen om de banken weer in een positie te brengen dat zij geen grote voorzieningen op de vorderingen op de staat hoeven te boeken en daarmee hun solvabiliteitspositie een beetje versterkt wordt. We zijn ook in gesprek met de aannemers en wij denken dat we ook binnen afzienbare tijd de herstructurering met de aannemers kunnen afspreken, kunnen aftikken, voorzitter, en dat we projecten weer op gang kunnen brengen. Waaronder de Oost-West-verbinding, voorzitter, Jannie Heenaar. Voorzitter, dan heeft uw geachte Joggi zich afgevraagd, althans een aantal vragen gesteld, waarom de koers nu is waar het is. Ronde 2021
Ik wil u eraan herinneren, voor zover het u niet opgevallen is, dat de koers vanaf dat het losgelaten is redelijk stabiel is. Dat is niet zomaar, voorzitter. Waarom mensen niet uitkomen met hun salaris? Eigenlijk heeft de heer Joggi zich afgevraagd en aan ons de vraag gesteld: waarom zijn we in een positie zoals we vandaag de dag zijn? En moeten we repareren, voorzitter? Het antwoord is duidelijk. Als je een beetje overheidsfinanciën kent, dat komt door de wijze waarop het grote overheidstekort is gefinancierd, monetair, met leningen, met kasreservemiddelen, met internationale monetaire reservemiddelen. Voorzitter, dat is de grondslag van waarom we hier staan. Een koers dat kunstmatig laag werd gehouden en zelfs middelen zijn ingezet om die koers kunstmatig op één niveau te houden. Voorzitter, eigenlijk het volk in een bubbel laten leven. En die bubbel is op een gegeven moment gebarsten, voorzitter. En dat moeten wij gaan repareren, voorzitter. Maar we gaan dat doen. We zijn bezig dat te doen. We zijn in staat geweest om onze uitgaven te financieren. En voorzitter, ik was niet in de zaal, maar ik hoorde de president wel zeggen: ook de vakantiegelden gaan wij dit jaar op tijd betalen. Zonder monetaire financiering, zonder leningen, voorzitter. En wij subsidiëren de zorgsector. Wij subsidiëren andere parastatale bedrijven die in problemen zijn. Wij gaan dit oplossen, voorzitter. Dat tot slot, voorzitter. Dank u wel. Voorzitter, nog één punt. Oké. Ik heb voor u, als u geïnteresseerd in bent, en ik denk dat u daarin geïnteresseerd zult zijn, wat cijfermateriaal. De realisatie versus de begroting voor het eerste halfjaar 2021. We leven nog niet eind juli, voorzitter, maar ik wil u deze voorlopige cijfers met toelichting presenteren en overhandigen. Ja. En ik wil u een overzicht overhandigen van de inkomsten uit de mijnbouwsector, waaronder ook de goudsector, omdat daar vragen over gesteld zijn, voorzitter. De inkomsten tot en met juni uit de mijnbouwsector, die belopen een bedrag van 1.847.000.000. Deze overzichten wil ik u overhandigen, zodat u rustig kunt kijken hoe wij overheidsfinanciën bijhouden, maar ook hoe wij progressie maken, voorzitter. En dit allemaal in het kader van de transparantie. Dank u wel, voorzitter. Ja, dank u wel. We zijn... Zo, we dat doen hier aan minister. Ja. Dus de Shibara Rut, Ja. anti Malukumana na Sasa Bayokrongo. Nou, een heel verschil. Ja. Isabi toch, je berekent dat in soort grond tapu me libino. Want Fossi, een minister Financiën, die bij Abba verantwoordelijk voor financiële huishouding in een We doen het rakondre. Maar bij dat rakondre. Ja, we gaan maar doen. Nou ja, pleno. Ja, verstaan. Ja. Dan mis vreedzaam. No be sabi taki. Nee. Maar dan no mo dat die leg uit. Ja. Dat kan de want we kare fa archi. Ja. Dan me ka verstaan. Fa wa moro. Ja, want tereno. Among a minister van Financiën, de parlementariër de. Vreedzaam doen dat betuara. Ja, uiteraard. Als Toch. Daarom me ku kare fa archi Juist. toch. Mooi Dan zo. alle de man oppositie zo'n coalitie de man stel vraag Ja. over het financieel gedeelte. En dan mas kun je naar het parlement, kon leggen uit van autoriteit. Want in die antwoord toch? Ja. Ik raad het ook. Maar Ja. zo'n trasot minister van Financiën. Ja. Maar legde maar uit ook toen dat keer no. Als amonisan des, dan we PPP hangen. Ja. Sabi toch? De begreep dat we takanga de bani, Ja. we takanga de aannemer de man ik de passie toch. Dat aannemer toch aan de sanati. Want tu passief heen naar no anga dape. Ja toch? De work dat tapu toch.
Tapu, zei dat tapu. Zei die dingen bij tapu. Uno be man leni fu gomoro fara. Ino be maar alleen bij de man toch en de Wakti. Apropos, point of correction. Sami e verstaan. De aannemer dat bij Oroko, dat de man bij schieten voor. Ja toch. Dus dan naar Paiman Ja toch, na paiman. en in hij los af. Jere na de paiman dat die sang a partij voor freesam liba baka gidemasi. Juist! Je begrijpt toch? Zo. Dus de man zegt, takang de man, dan mij luku pai de man puro. Want de passie moest meki. Ja, want we betakik bij een programma. Ja. Taki de aannemers en zo, de man los af ook bijna Ja, de man. Dus de de man- man safa pesi. Ja. Alleen dat de man kan doen de werk op doen. Ja. Ja toch? Dat de projecten kan go door baka toch? Moeso. Je begrijpt toch? Ja. De man takang na Oppenheimer ook toe. Sabi, abi jullie in dat die toch? 500 So, ja toch? De man takang de man dat ook toe voor, jere no, kan je een beetje korting kan komen, dus zo dat zo is het toch? uitstel van betaling. Betaling, ja, zo. En dan tak de man een one payara. De man pai. Want de man, regering is niet licht op. Nee, licht op. Als aan de voor in Abu Ghazir, Er is vertrouwen gekweekt. ja toch, dus Mooi zo. alle de man dat die, dus je hebt takang aan de man, amai takang aan de man, en amai taai de man tak jere no, we zijn goed bezig. Ook toe, de man luku akkoers toe, want no akkoers stabiel. Stap. Stabiel, maar tang anga. Is dat weer toch? Na fasi van de man kon teken. Ja. Dus, want, apropos archi malu. Je bent takanga niet. Je bent Ja, takang. na Ja. sasa ba yo kromo, want if na vorige regering betang, om en niet denken koers worden no. Abodoro 50. If dat krinanga 50, 50. Oh, ano bodoro 2. Jere no, afas. 2. Ja. Per. Abogo lek do fenet ook 82. Per. 50 kau go. Met 50. Jere no. Dus aan meter bo nagi woem. Afas van de man, jere no. Als aan de man bij leggen volk uit, dat is dan 7 zoveel toch? Ja. Dat hoort een man spoto. Nee. Dat is sabi toch? Ja, als je voor zoveel Ai. zijn, bra rut, archi maluku man na sasa ba yo kromo. Mek mi lek wan sa. Ja, ja. En als aan toen verstaan sani. Wan sa nun verstaan taki. Als 57, abe de bestem die man ayo. Nee. Nee. Als 57, mek mi taking voor de zoveelste keer. Als 57 koers dat die bedeji, de malek jotelal. Ja. Nanga een aantal beetje handelaar, die beka met strikte aanwijzingen van regering. Ja. Dus de importeer goederen, Ja. dat afvallen kan bij de goederen boenkopen. Dus am jerselijk a economie en waka schijnbedrieg. Ja, dat is. Isabi toch? Met hij Want die. if minanga you besa wan go naar buitenland of mi be wan bestel wan sana doro sei, isabi toch ja bi Alibaba kom nanga de president. Ja, ja. Pi kan se buy sa nanga dala. Dan min buy dala toch? Ja. Ibe feni. Nooit. Taka Dat ben ik bevini. Huh? Dat ben ik bevini. In de Even- man bij nergens. Ibe ka buy Dat strati. straat hier, ja. Maar dan na 20. Ja, 20, 21 schreef je. Juist. Dat bedacht Tori. I verstaan. Dus dat bede en dat bede a economie. Voor Masarami City Kaba aan nummer 1 in 7. Ja, dat bedacht Tori. Dat bedacht. Dat bedacht Tori. Maar no, dat lek fout teken, Ja. de oren stabiel en we Ora. bij de paiman. Ik heb zo'n takasan. Can you imagine? Meneer. Meneer. Amundisi, vakantiegeld heb je toe jaren. No pre. De man go leni jaren. No man. De man leni, no of de to dat de man doe. Dus De man in pai. feite, want no, je begrijpt dat, want we komen baka, Ja. vreda, Ja. we kata pator disi. Ja, musu. Fu sade ma pot op het ba, e poti fu a herstelplan Ja. toch. Maar we kata pator dat. Ja, natuurlijk. Zo, maar je begrijpt dat, sade ma se doen een prudent beleid. Ja. Ik heb zo'n Ja. prudent beleid. Ja. Dat want dat we houden onze vinger op de pols. Ja, ja. We volgen economie. Mhm. Je verstand. Natuurlijk. Want Je ziet den sasana man doe ook toe dat maar zeggen. Tanga Zonder no. of leni. zonder of leni. Ja toch, je ziet ook. En evitera sana money. En op zo sensie. Na bon voor sensie. Ja. Ja. Dus je beetje 25 AOV. Nu je het 1000 ja. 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 Voilà, dit hoor dat hij concept het ook. En na 70.000 smara. Ja, ja. Je verstand. Meneer. Dus dat je begrijpt, Archie Malukuman, Isabi, want in haar herstelplan 2020, gomi 2022, Ja. dat heb je, want eigenlijk was een importeconomie. En dan dat is jara verschil toch? Ja. Want importeer dat, want ik kan moet dat terakonderen.
We zijn een importland. Ja. En nu regering die bezig voor draaien die. Voor mega balans kon de travasi. Ja, ja. Dus we exporteren moro voor kantjes dala. Ja. En zo ik kan beheersen, ik kan zorgen dat je koers is zaka. Je verstaan. Ja, ja. Dus als je in een goldibek teke sang. Nee, Je sabi tuurlijk e niet. wakte op janu. Nee, dat aan beleid dat aan regering dat inolop zo man toch. Dat is. Inolop Nee, man. toch? Zijn de mek inolop man. Omdat aan mij dwingi dat ik go do best. Ja. Je sabi toch. Sa sa neuroko. I- Ina kans dan osos dong de wakti itori. Sa neuroko so. No, asan ne worko so. Nee. Dat je krutu taka nego. Dat is. Maar in mek moeite. Ja. Wins anego, want miserf anego, je mi mame mek moeite. Sa ne do. Je verstaan. Sa sande. Je sabi toch. En aan ministerie voor economie versie. Ja. Je sabi toch de mate zoeken voor beheers de prijs voor de basisgoederen. Mevrouw Dan Walden, had ja. je- Mevrouw Walden. Ja. Dus dat je begrijpt dat je zie dat bepaalde bidje man Ja. e bidjen e sorgo dat ik kan bij tata bunkopu, ajun bunkopu Oké. olie. 5 kilo een kilo. 5 Tata. kilo 1 kilo. Ja. Ajun 57. Ja. Isabi toch. Dus het is misa mooi. Nou, voor 20 kan de mond dat. Ja, ja, ja. Isabi toch. Nee, maar Dus- dat is een boos, niet? Ja, dus je ziet dat je bepaalde voor de bidjen man. Bidjen Basisgoederen. basisgoederen. Ja, Ja, ja. je kan bij een bunkopu. Ja, ja, ja. En zij de man doet de maar zegt baby papa. Ja, nee, augustus zou zitten. Ja. In een augustus hij zit. Baby papa is Ja. zeti. Ja. Isabi toch. Alla de san dat hij pe 5000 gezinnen era. Ja, ja, ja. Voor 5000 sani. Dat je baga 20.000 score op ching. Het is vrij vervoer. Ja, ja. Ja. Tassenprojecten komt 20.000 ching dus sani. Ja. En Tarasani EBS. Vader moet doen aan het dat. Dat nou, lik maar bij leg uit ba, ala lees de mij leg als aan het uittakeren nou. Als aan het dona use revia. Ja. Van je gebruik. Ja. Maar de man die naar zo boem geweldig. Zo bradi. Bradi. Ja. Tenminste, alle lees dan 50 goeie op, zeker. Ja. Zeker Dus- 50. Dus de mo je pion vast. Ja, dat moet je gewoon vast zien. Fino viering. Nee, nee. Dus na sociaal vangnet door Ja, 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 ja. Je verstand. Isabi. En a soort de mij gaat op een soort sociaal stelsel. Dus als je no lek teke sang. No. Te de op itak ti da pakket de. De go tek fefi ser voor. De hoor wan fin. Dat is dat die. Ja. Je kon een database, dus Ja. zo in computer, met een druk op de knop, heeft de man nak R, dus Ja. Rut, Ja. dat de man sagt dat Rut moest kiezen. Ja. A sociale Sociale zaken toch. Ja toch. Dat ben alle Zo. dit hoor, dit hoor. Dus dat zijn en amoro mooi pres parwang. De Wereldbank, Ja. het doet een studie ja. En de man ondersteunt dat project dat. Ja, maar dat boos aan niet. Dus als ik de bidje kondere toch. Dus safri, de sabitaki. En if je normaal libi na a sociaal die je chisi, dat want ik dem go make moeite if no die na sociaal. Ja, ja, ja. Na lek tata toch. De man de teki stontje, die sabi toch. Ja. Dan daarbij de man dwenye tak techi sa stontje na net fi kon uit. Ja. Not more. Not more. Ja, na net fi kon uit. Ja. Ja, ja. Ben je nou een bier is er fi no maar 3 jaar. Vakantie no deni. Naughty. Not there. Oké. Dus Oké. dat je begrijpt dat na systeem dat er komt en dat de man, de tata, dat de man doet niet dat go zoeken ook. Ja. Go ondernemen. Trusi aan de na grond. Mooi zo. Ja. En na, Doen we dat na niet. dat woord tapu. Want Micha Kelle. Akelde. Akelde ba. Ja, maar ik hoor. Akip akelde dan. Akelde kori. Maar ik hoor. Micha maar jong. Ja, man, go teka mevrouw tijd nee aan. Oké. Dus je begrijpt Ja, dat. tapu ja. Ja, wabif tapu. En dan gaat disi, lek van mij tegen dat je nog kan wakti a sociale steun of wang. Ja. If je ziet dat nog maar je hebt want je nog grani, Ja. je nog fou, je nog krong. Je sabi toch, Ja, ja. dat je gaat truusje aan die na grong. Pranuasani, maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. Wie zou een brengen ifeni wauru blek, wie zijn autobanti serefi. Kapran was aan. Ik kan praten sani winsa fefi gos fire kare supo Zo wiri. wiri, ja. Isabi toch. Jouw nyang, jouw feni, Ja. ik kan zeer eruit zerefi. Ja, ja. Want buurvrouw kan ik zien, buurman in abib tje supo wiri. Ja, 5 kolo. Ja. Dan ser want to touch je. Isabi toch, kan 5 kolo dat hem kapas bij nyangli. Dat is. Je verstaan. Dus dat met de jongen, als saamhorigheid.
En die vindt luku, bra rut want Ja. poke kong, Ja, zeker een pokoko. maar mio diabrek me kita kanga desma. Natuurlijk hoort dat aan desma. Met accident, if jasser namang, de net troe do tit op straat. Je hoort yukon restaurant kring. En if je ziet wat matifi of een buurman et troe do tit straat, de takanga man rustig no mek trobi, takanga man tagere no, ununa sernamang jep a regering voor hoor akondre kring. En natuurlijk te koiri dape nang wat matifi sang moet atrakondre de kan. Nak tabi botu, tak lukuno nisnami kondre en mi e yepi fa kondre tan kring. Voor mi wang dat we niet centralis baga. So, utake shwiti, en de shi ina poku fa asane go fa crioro yampanesis nesi, Ja. de alamala we wato e brasa de servita Dati. de archi wan shwit poku do data pu starati. Metaku grantani te centralis baka. Librada na nasisa, ori edekul. Biga trawan de vecino, mostrana zo yambul. Frede una bubrede moro, no once mano pot guadoro, so lang ave brivino mo, dat one tata de. Begino mo da frede, musu de na usei. So meki kang spang anu taru konrega hey. No one sumano aproberi, iswina nga moy praxeri, biceps sa vida librada, vina tranaman. Den de pari, di den bagrata kinei. Den efrele, dat dolas na a owe. Den de pari, dat den bagrano mudu. Na de boswang, di sanya na boom.